welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Een speciaal welkom voor de families van hen die we deze morgen gedenken. Ook het koor Solid heten we van harte welkom. De bloemen uit de kerk gaan als groet van de gemeente naar Gerrit en Willy Vlug-Wagenaar. Ze zijn weer in Arem komen wonen. Na de dienst staat de koffie klaar. De diaconiecollecte is bestemd voor de zending in Zambia. Thijs en Marieke Blok zijn door Kerk in Actie als theologiedocenten uitgezonden naar de universiteit in Lusaka. De predikanten die ze samen met hun Zambiaanse collega's opleiden, leveren een waardevolle bijdrage aan kerk en samenleving. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Sieboud Akkerman is organist, de lector is Evert Bruinsma en onze voorganger is dominee Tietje. En ons intochtlied is lied Psalm 23:7, 1, 3 en 5. We zingen dit in die mogelijk staande. En dan wensen we u een gezegende dienst. Dit dus nou stil worden en dus het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat u help is in de namen van de eeuwige, die het hemel en de maken had, die trouw bloot en in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genade maar je me wezen en vrede van God uw hart, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, fijn dat wij hier vanmorgen samen kunnen zijn op deze gedachtenniszondag. Het licht schijnt. In het licht van God gedenken wij de mensen die dit jaar zijn overleden, de mensen die wij meedragen in ons hart, met wie wij voor altijd verbonden zijn in liefde. Met God en met elkaar.
Als thema voor deze dienst heb ik gekozen voor duurzaam licht. En dat kwam eigenlijk door het eerste lied wat het koor heeft gezongen. Leave a light on till dawn. Laat een licht branden tot de morgen weer aanbreekt. Het is een lied van Marble Sounds en gemaakt door Pieter van Dessel. En die heeft het gemaakt voor zijn oudste dochtertje als een slaapliedje. Laat het licht aan tot het weer morgen wordt. Maar het is ook een tekst voor ons allemaal, dat er een licht aan mag gaan als het donker is in ons leven, tot het weer morgen wordt. En om dat licht te ontwaren, om dat te ontvangen en mee te dragen, ja, daarvoor mogen we hier vanmorgen zijn. Er zijn woorden van Jezus, ik heb ze in de liturgie geschreven, dat Jezus zegt: ik ben het licht voor de mensen. Iemand die mij volgt, hoeft nooit meer in het donker te leven. Hij zal wandelen in het licht dat leven geeft. Jezus wil het licht zijn voor alle mensen. En jullie zien misschien dat die woorden ik ben groot geschreven zijn, want ik ben is ook de naam van God, die God aan Mozes bekend heeft gemaakt. Ik ben, ik zal er zijn voor jou. En Jezus neemt die woorden ik ben over omdat in hem alles wat God is zichtbaar wordt. Ik ben het licht, ik ben de herder, ik ben het brood van leven, ik ben het levenswater. Ik ben de weg, waarheid, leven. Zijn licht mogen wij ontvangen. Wij luisteren nu naar een lied van het koor Joanne.
Wij willen nu met elkaar bidden. Eeuwige, liefdevolle God, dank u wel dat wij ons bestaan mogen zien in uw licht, dat leven geeft. Wij danken u voor alle liefde en goedheid in ons bestaan. En vandaag willen wij bidden voor alle mensen die door het donker moeten gaan. Door het donker van verdriet en pijn. Van leegte en gemis. En wij bidden, Heer, ontferm. Wij bidden om het donker van onrecht en onvrede in deze wereld. Om alle mensen die tussen wal en schip raken. Om alle mensen die op de vlucht moeten. Om alle mensen die geen veilig huis, geen liefde vinden. Bidden wij, Heer, ontferming. Om ieder mensenkind die in het donker is, die smacht naar licht, bidden wij, Heer, ontferming. Christus, ontferming. Heer, ontferming. Wij leggen ons leven in uw handen, eeuwige liefdevolle God. En zien uit naar uw licht. Amen. Wij luisteren naar het lied Mag ik dan bij jou? Mag ik dan bij jou?
Hier op de tafel is een bloemschikking bij deze zondag. In het midden zien jullie het licht. Het licht waar ik over vertelde, van dat Jezus zegt, ik ben het licht voor alle mensen. Het licht van de wereld. En daaromheen 10 rozen. Want we horen straks het verhaal van 10 mensen die dat licht zoeken, die zelf een lichtje meedragen. 10 mensen, een verhaal van 10 meisjes, bruidsmeisjes die wachten op de bruidegom. Voordat wij het verhaal uit de Bijbel gaan horen, willen wij bidden om Gods Heilige Geest. Wij danken u, God, voor uw woord. Uw woord dat licht en leven heeft geschapen. Uw woord dat mensen roept. Uw woord dat mens is geworden in Jezus, onze Heer. U wilt tot ons spreken. U wilt ons aanraken met uw liefde. En wij bidden God dat wij open mogen gaan. Dat wij de deur openzetten voor uw liefde, uw rechtvaardigheid, uw goedheid en vrede. Dat wij zo vervuld mogen worden van licht. Om ook zelf een lichtje te zijn in deze wereld. Laat zo uw geest in ons werken. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Wij luisteren naar het evangelie. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit Mattheüs 25, vers 1 tot en met 13. Jezus zei, je kan het koninkrijk van God ook vergelijken met 10 bruidsmeisjes, die met hun olielampen op weg gingen om de bruidegom op te wachten. 5 meisjes waren dwaas en 5 meisjes waren verstandig. Want de dwaze meisjes namen wel hun olielampen mee, maar geen olie. Maar de verstandige meisjes namen behalve hun olielamp ook een kruik olie mee. Het duurde lang voordat de bruidegom kwam. Daardoor werden ze moe en vielen ze in slaap. Maar midden in de nacht werd er geroepen, kijk, daar komt de bruidegom. Kom mee, hem tegemoet. De meisjes stonden haastig op en staken hun lampen aan. Toen zeiden de dwaze meisjes tegen de verstandige meisjes, geef ons een beetje van jullie olie, want onze lampen gaan uit. Maar de verstandige meisjes zeiden, nee, want dan hebben we geen van allen genoeg. Gaan jullie maar naar de winkel om olie te kopen. Maar terwijl de dwaze meisjes olie gingen kopen, kwam de bruidegom. En de meisjes die klaar stonden, gingen met hem naar binnen, de feestzaal in. Toen ging de deur dicht. Later kwamen ook de andere meisjes en riepen, Heer, Heer, laat ons erin. Maar hij antwoordde, luister, ik ken jullie niet. Let dus goed op, want jullie weten niet op welke dag en op welk moment de
de mensenzoon komt. We zingen lied 751, vers 1, 2, 4 en 5. Lieve mensen, gemeente van onze Heer Jezus Christus. Voor op jullie liturgie, ik weet niet of jullie dat gezien hebben, maar daar staat dus boven die themawoorden duurzaam licht een afbeelding van een schilderij. En dat is een schilderij dat hangt in de Sint Paulskathedraal in Londen. Het is geschilderd in 1851 door een William Holman Hunt. En het verbeeldt Christus, Jezus, als het licht van de wereld. We zien daar Jezus staan met een lantaarn in zijn hand. En hij heeft zijn hand opgegeven, hij klopt op een deur. En dat is een schilderij bij een tekst uit het boek Openbaring in de Bijbel, waar staat dat Jezus zegt, kijk, ik sta bij jou voor de deur en ik klop. En als je de deur open doet, dan kan ik bij jou in en uitgaan, kunnen we samen eten, kunnen we het leven samen delen. Het licht van de wereld dat bij ons aan de deur klopt, bij ons binnen wil gaan en het leven delen. Dat is het schilderij van William Holman Hunt. Het licht van de wereld dat bij ons wil wonen. En dan hebben we net dat verhaal gehoord van die 10 meisjes. En dat eindigt ermee dat de deur dicht is.
Ik geloof zeker niet dat dat verhaal wil vertellen dat God de deur voor ons dicht doet. En zeker niet dat dat iets van het laatste oordeel is en de deur is dicht en de mensen moeten buiten blijven. Dat is het zeker niet, geloof ik. Want Jezus staat immers bij ons voor de deur en hij vraagt ons zelf om de deur open te gaan. Open te doen. Iedereen mag binnen. Het gaat er veel meer om of wij de deur open doen. Of wij het licht binnen willen laten. Of wij in die verwachting willen leven. De verwachting van het licht. De verwachting van de bruidegom. Van het koninkrijk van God. En dat is niet iets van het laatste in de toekomst, maar dat is nu. Jezus zegt dat koninkrijk, dat nieuwe leven in God, dat is onder ons gekomen. En het komt. Het vraagt om vervulling. En in die verwachting mogen wij leven. Dat komende koninkrijk waar Jezus steeds van vertelt, waar liefde is, waar mensen samen delen, voor elkaar zorgen, waar het goede zaad gezaaid wordt en kan groeien en vruchten dragen. Waar de schaapjes gezocht worden tot ze gevonden zijn door de goede herder. Die nieuwe wereld, daar gaat het om. En dat is niet iets van de verre toekomst, maar het is ook nu. Nu mag dat koninkrijk onder ons en in ons leven groeien. En daarvoor staat Jezus bij ons aan de deur, met dat licht. En hij klopt. Mag ik bij jou binnenkomen? Wil jij zelf dat licht ontvangen? En wil jij dat ook meedragen voor andere mensen? En dat is iets waarop alleen jij zelf ja kunt zeggen. Dus die andere meisjes kunnen dat niet voor hun aandragen. Zij moeten zelf naar de winkel gaan om die olie te halen. Ze moeten zelf ja zeggen. Dat bijzondere licht van God binnenlaten. Leven, Jezus binnen laten gaan en voor laten gaan. Om uit dat licht, uit die liefde te leven. En dat is gewoon heel concreet in ons dagelijkse leven. Als er gepraat wordt over zorg voor elkaar. Over zorg voor de aarde. Over of er nog een vluchteling bij past in ons dorp. Over energierekeningen, of we elkaar daarbij kunnen helpen. Of wij een lichtje kunnen zijn voor de ander, of dat wij zelf de deur dicht houden. En het licht en de liefde niet binnenlaten. Als wij die deur dicht houden, dan krijgen we dat koude einde van het verhaal. Dat het feest niet door kan gaan. Maar als wij dat licht verwachten en de deur openzetten en Jezus binnen laten komen in ons leven, dan begint dat bruiloftsfeest. Een beeld in de Bijbel voor die komst van dat koninkrijk, dat nieuwe leven in God. En nu zijn we hier vandaag om mensen te gedenken die zijn gestorven. En als wij oog in oog staan met de dood, dan staan wij voor de grootste vraag van ons leven. Wat helpt ons door dat donker heen? En niemand anders kan voor ons
dat licht geven, maar wij kunnen wel de deur openzetten voor dat licht van God. Die zegt van, dit is het einde niet. Maar dit is het begin, de deur naar het nieuwe leven. Dat wij zo elkaar en onszelf in de handen van God mogen leggen. In het vertrouwen dat het koninkrijk vervuld wordt en dat ons leven, ons zijn vervuld wordt in dat nieuwe leven van God. En dat God ons daar eenmaal allemaal thuis brengt. Dat is de enorme troost die ons gegeven wordt in het evangelie. Dat wij niet het dood en het donker tegemoet gaan, maar dat door alles heen wij gedragen worden in het licht, in een nieuw leven. Jezus staat voor de deur en hij klopt en hij vraagt, mag ik binnen bij jou met dat licht? En wij mogen hem binnenlaten. Dat kan heel moeilijk zijn om die deur open te zetten. Dat wij zo dicht zijn van vragen, van verdriet, van zorg. Dat er geen ruimte meer is voor licht, dat we de deur niet meer open kunnen zetten. Maar dan is er in het evangelie het verhaal van Pasen. Op die dag dat Jezus is opgestaan en een dag vol verwarring, wat gebeurt hier? Maar dat dan in de avond, als de vrienden van Jezus bang bij elkaar zitten, de deur op slot, want mensen willen hun misschien ook kwaad doen, zoals ze Jezus kwaad hebben gedaan en hebben vermoord. Ze hebben de deur op slot. Maar door die dichte deuren heen zelfs komt Jezus met zijn licht. Opeens is hij daar bij hen, achter die deuren. En hij zegt, vrede voor jullie. Zo mogen wij erop vertrouwen dat Jezus bij ons aanklopt met zijn licht. Dat hij zelfs door gesloten deuren heen ons vrede komt brengen. Zo gedenken wij allen die ons lief zijn. Wetend dat wij in dat licht verbonden zijn en verbonden blijven. Voor altijd. Amen. Wij luisteren nu naar een lied van het koor, Fix You.
Wij willen nu de mensen gedenken die wij meedragen in ons hart. En de namen noemen van hen die dit jaar zijn overleden. Er is verdriet. Maar in dat verdriet mogen we ook altijd bedenken dat dat de achterkant is van de liefde. Juist als we veel van iemand houden, hebben we ook veel verdriet. En dat bij elkaar nemend mogen we in het licht houden van Gods liefde. Zo willen wij nu luisteren naar een gedicht, een zegenbede over dat licht van God. God zal met je meegaan als licht in je ogen, als lamp voor je voet, als hand op je hoofd en arm om je schouder, als baken bij ontij en verte die wenkt, als groet op je lippen en hoop in je hart, als stem die je uitdaagt en woord dat je voorgaat. God zal met je meegaan. Wij zingen nu met elkaar een lied uit de Evangelische liedbundel 213. Straks mogen de mensen van de families die de kaars zullen aansteken hier naar voren komen. Een van de diakenen die zal dan het
het licht aan jullie geven, zodat jullie een kaars aan kunnen steken. En ook iemand zal jullie een roos geven om die hier in de vaas te zetten. En tussendoor zal ik de teksten lezen en de namen noemen van degene die wij gedenken. Ik wil nu de mensen die een kaars zullen aansteken, uitnodigen om hier naar voren toe te komen. Vandaag gedenken wij de mensen die wij meedragen in ons hart. Wij nemen de namen van Minke de Vries Anema. God is liefde. En als sto in de liefde bloost, bloost sto in God. En God bloot in dij. Simone even erachter komen. Wij noemen de naam van Teuntje Pieternella van Nel de Koster. God zal je beschermen met zijn vleugels. Onder zijn wieken vind je een toevlucht. Zijn trouw is een veilig schild. Wij nemen de namen van Ame de Vries. Net troch macht of geweld, maar troch mijn geest, zei de Heer Almachtig. Wij nemen de namen van Oeke Wiersma Zwaagstra. Het is dus maar liend, dus ietske dingen roenom. Alleen us oontinkens binnen eeuwig us eigendom. Wij nemen de namen van Tine Tolsma Pols. Want ik, de Heere dien God, krijg hij bij de rechterhand en sist hij, ha vergien nooit, ik help hij.
we nemen de namen van Ane Tolsma. Als alle hopen drieget te sterren. En alle uitjoch nieuwer en zwart. Dan is het goed, weer op een nijte jaren naar het wut dat Jesaja sprutsen had. En wij betinken alle namen die wij mooi dragen in uw het. En wij denken ik aan alle mensen die het namenleers in deze wereld onderkeren. En vertrouwen dat het licht van God daaromheen is. Er is als een gelegenheid van je alle jaar om hier een keersje te pakken, een luchtje en dat aan te stekken van de peerske en je voor op de tafel te zetten. En ik wil als een eerst het koor uitnodigen om dat te doen als je dat willen. En daarna jongt het koor voor u. En ik wil je bedanken en je maar weer zitten gaan.
Wij willen nu samen danken en bidden. We willen in de gebeden ook denken aan de familie Bauma, van Jappie Bauma, die gisteren is overleden. Heer onze God, wij danken u voor dit samen zijn. Met elkaar verbonden thuis en hier. Met u verbonden in liefde en licht. Wij bidden God dat deuren open mogen gaan. Dat licht en liefde mogen stromen. Dat mensen worden opgericht en mogen leven in verwachting van uw goedheid, uw nabijheid in deze wereld, onder de mensen. Wij bidden u, God, help ons om de deur open te doen. Wij bidden u voor elkaar, zoals wij hier samen zijn. U kent onze harten, onze dankbaarheid en onze nood. En wij bidden om uw licht op onze weg. Wij bidden u, God, voor alle mensen om ons heen. Voor deze wijde wereld. Voor al uw mensenkinderen die zoeken naar licht, naar rechtvaardigheid en vrede. Wij bidden u, God, help ons om uw licht te ontvangen en te delen, mee te dragen, elke dag opnieuw onder de mensen. En zo bidden wij voor mensen om ons heen die moeilijke dagen meemaken. Mensen die verdriet hebben. Wij denken ook aan de familie Bauma, nu hun vader en paak is overleden. Wil hen nabij zijn. En we bidden, Heer, voor alle mensen die onrecht lijden, die slachtoffer zijn van geweld, oorlog. En wij bidden om uw geest van vrede en recht in deze wereld. In de stilte, Heer, willen wij bidden. Zeggen aan u wat een ander niet voor ons kan zeggen. En luisteren naar u.
En met elkaar willen wij onze gebeden besluiten met de woorden die Jezus zelf ons heeft gegeven. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Er is zometeen gelegenheid voor de collecte en daarna zingen wij ons slotlied zoals aangegeven. En ik wil nog noemen, dat komt zo net in me op. Ik heb gewoon een verkeerde naam genoemd, dat hadden jullie natuurlijk al lang in de gaten. Ik zeg Jappie Bouwma, het is Jappie Reinsma, die gedenken wij vandaag. Maar gelukkig weet God onze namen beter dan ik. Dus daar is geen vergissing mogelijk. En wij denken aan de familie Reinsma, die gisteren afscheid werd genomen van hem. Collecte, daarna zingen wij ons slotlied. Ga maar gerust, want ik zal met je meegaan.
Een van de diakenen vertelde mij net dat vanmorgen het lichaam gevonden is van een van de slachtoffers van dat bootongeluk op de Waddenzee. Wie weet het nog niet. Ja. Daar zijn diakenen voor, om de nood uit de wereld hier binnen te brengen. En dat we dat in het licht mogen brengen van God. En dat we met dat licht ook weer naar buiten mogen gaan, om dat mee te dragen en samen te delen. Fijn dat jullie hier vanmorgen geweest zijn om zo samen te gedenken en het licht aan te steken. Het koor, jullie geweldig bedankt voor jullie bijdrage aan deze viering. Het is altijd weer supermooi om jullie hier te ontvangen en samen de dienst te doen. De families die mogen straks een kaars met de naam en een roos mee naar huis toe nemen. En jullie zijn allemaal welkom om nog een kopje koffie te blijven drinken. En dan gaan we ieder weer naar onze plaats. Met de zegen, met de goede woorden van God. De genade van onze Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de gemeenschap van de Heilige Geest zij met jullie allemaal.